heel hartelijk welkom voor de meiden uit Leeuwarden. Triality! Ja. Kleine meisjes worden groot. Dat kun je wel zeggen. Hier moet ik even bij komen. Dames en heren, het is 10 jaar geleden dat ik dit heb gespeeld, dus als er iets misgaat, ligt dat vooral aan mij. Vrij, nou te vliegen, let mij vliegen.